Onder oren bij wenningcorporatie De Bouwvereniging in Haas staan de vakbonden en werknemers van de morgen om uit te lezen wat ze willen. Dat is succes nog, hè? Ja. De hegere kaders, daar gaan alleen wat omheen. En dat stekt ook een beetje. Dus het management krijgt meer, maar de werknemers krijgen minder. Als je die lijsten bezoeken, wat de bond bereiken hebben, dan gaat de manager er wat op vooruit. En het middenkader gaat erop achteruit. Wat vind je ervan? Nou, dat vind ik knap waardeloos. Vragen en wensen van hierders worden heel iets complexer. En daarmee neemt ook de werkdruk toe. Dat betreft met name de lagere functies. Juist die functies die in feite in salaris naar beneden zouden gaan. En die doen er wel het werk voor de huurders. Die staan het dichtst bij de huurders. Die weten ook het beste wat de huurders hun wensen zijn, wat de eisen zijn, wat de klachten zijn. Die kunnen daar ook het beste op inspelen. En ja, die worden eigenlijk daarmee het minst gewaardeerd. En er binnen nog meer zorgen. We zijn hier allemaal 55-plussers. We hebben helemaal geen jonge mensen meer bij de buitendienst. Dat is mijn grote zorg wel eens. Want dat vergriest allemaal. En de jeugd die komt hier niet meer aan de bak. Dinsdag 27 maart is er een grote landelijke stakingsdag in Utrecht. Inschrijven koe Joertek.